Hallo, vandaag deze video over het belang voor het voorkomen van ziekteverzuim, vooral door de psychische klachten. En mijn naam is Shazia Amer en ik ben een arts en ook een integratieve counselor. Ik heb werkervaring als arboarts en daarnaast begeleid ik mensen om sterk en stevig en gelukkiger te blijven op hun werk. Dus ja, ik vind dit een heel belangrijk onderwerp. Want ik vind het jammer dat mensen niet kunnen genieten van hun werk of ze bang worden op werk om hun werk te verliezen of er problemen kunnen ontstaan. Dat ze ook financiële problemen zullen krijgen. En ja, mijn focus ligt op het voorkomen van ziekte. En als arboarts heb ik altijd een vraag gekregen, is het een grijs gebied, of iemand is ziek of niet. Dat is dus psychische klachten, dat iemand voelt zich ziek, terwijl het lichamelijk geen aanleiding daarvan is. En dus diegene heeft zich ziek gemeld en dan komt vraag bij mij of er sprake is van ziek zijn of niet. En dan als iemand helemaal in een beginfase komt en iemand voelt zich ziek en iemand twijfelt erover om zich ziek te melden of niet te melden. Of iemand zit met, ik voel me eigenlijk niet zo goed, maar ik moet daar gaan, want anders blijft het hele werk liggen en het is dus niet goed voor mijn collega's dat ik mijn werk niet doe. En ik moet het gewoon doen, want anders is het te veel consequenties voor mezelf en ook voor mijn werk, ook voor het hele team. En dus die beslissing is om toch weer naar werk te gaan, maar zitten te twijfelen. En die twijfel hebben ze al langere tijd. Maar ze gaan gewoon door. En of zijn er dingen die moeten bespreekbaar gemaakt worden, maar dat durven ze niet te doen. Ze gaan gewoon door. Uh, maar kijk, als er altijd als er dingen zijn die je kan oplossen, dan is het ook verantwoordelijkheid om dat te proberen om op te lossen. En als je het niet kan oplossen, dan kan je ook leren omgaan met de dingen die niet in je controle zijn. En die kan je ook weer veranderen. Ja, je kan verandering brengen in de buitenwereld en je kan verandering brengen in je eigen binnenwereld. Dus je kan eigenlijk op het moment dat je denkt dat het niet gaat, dat het niet goed gaat, zoek voor hulp op dat moment. En blijf niet zo lang rondlopen, want dan dat lost het probleem niet op. Want die probleem is wel best wel uitgesteld, misschien iedere dag per dag wordt uitgesteld, totdat het niet meer kan. En dan dreigt het langdurig verzuimd te worden. Dus het is beter om die dingen in een voorstadium aan te pakken. Dus daar ben ik voor. Dus ik heb ook, ik heb zelf ook een onderzoek gedaan tijdens mijn opleiding over die hoe heet het, leidinggevenden die ook het lastig ervaren om te kunnen gaan met mensen met psychische klachten. En het is niet wonderlijk, want die mensen met psychische klachten weten het zelf ook niet hoe ze hiermee kunnen omgaan. En daarom is mijn aanbod ook voor de leidinggevenden. Hè, stuur deze mensen bij de eerste vermoeden, de eerste keer als ze zeggen, joh, het gaat niet. Als iemand zegt, nou, ik heb veel te druk, er is veel en misschien hebben ze misschien een top van de ijsberg met jullie gedeeld en heel veel dingen zijn er niet. Dus als iemand zegt het gaat niet, dan voordat je vraag neerlegt bij een arboarts of iemand is ziek of niet ziek, ik denk dat er moet een bepaalde mate van ehm, verantwoordelijkheid zijn van die mensen die werken, werknemers en ook de werkgevers, om dit heel serieus te nemen. En soms ook veiligheid bieden aan mensen, zodat mensen durven dit aan te geven dat het moeilijk gaat met hen. Zodat zij eerder voor begeleiding en hulp komen. Want eerder als ze bijvoorbeeld voor coaching komen, dan
kunnen ze misschien in 1 of 2 sessies gewoon hun probleem oplossen, verder gaan. Maar als ze heel lang in stressmodus blijven, dan is het lichamelijk ook heel veel aan de hand. Dus dan zijn ze helemaal uitgeput en dan duurt het heel lang totdat de mensen weer zeg maar op werk kunnen komen. Dus ja, dus bij eerste vermoeden gewoon afspraak maken, want het is heel makkelijk. Dan wordt gewoon op een heel vroeg stadium alles op rij gezet. Mensen worden serieus genomen, problemen worden op een adequate manier opgelost. En mensen krijgen heel veel inzicht mee. Want mensen zijn ook bang om ziek te worden, dus niemand wil het. En dus dan weten ze ineens waar ze aan toe zijn. En dat is beter dan achteraf met ziekteverzuim te zitten.